vlog als... Staat hij aan? Staat hij aan? Oh yeah, hij staat aan. Oh shit, wie zijn dat? Wie zijn die twee? Ik kan het niet zien nou, want ik heb geen frontcam meer. Oh kut, Windows normaal starten. Hi. Hallo. Wat doe Hi. je, Special? Hi, wat doe je nou? Nou, ik praat tegen mijn telefoon. Oh, waarom niet tegen de camera? Ah, weet je, de telefoon is hipster. Nee, dit Oh my god, het is een iPhone! is geen telefoon, dit is een iPhone. Het is een iPhone. Dat is niet zomaar een telefoon. Dat is een coole telefoon. Jongens, stel jezelf eens voor, want volgens mij weten mensen gewoon geen fuck wie jullie zijn. Ik ben Timo Ik ben Ronald. en wij zijn van een gamekanaal. Ja. Nee, ik ben Ronald. Oh, en ik ben Timo. Oh. Of was het andersom? Ik weet het zelf ook niet meer. We hebben vandaag echt fucking vette dingen gedaan. Ja, Kijk, oh, kijk. Zo vet opgenomen. Het was zo Binnenkort. vet. Soon. Coming soon. En ja, nee, maar serieus. We hebben echt vette shit opgenomen, toch? Ja, ik heb echt vet shit opgenomen. Vette shit Maar ook opgenomen. Erg vet shit. Echt vet shit. Maar ook echt. Maar niet Ook zomaar. echt. Nee, niet nep. Nee, niet echt. Ook echt, Niet net, maar echt. echt, Echt. echt, Echt, joh. echt. Echt zwaar, meen je dat? Echt. Ik meen het inderdaad. Oh, kut, verkeerd scherp gesteld. Oh, Wat doe je nou? nu lijk je echt zo op iemand die onbekend in beeld is. Ik ben ook onbekend. Oh. Oké, dat is echt een kutvlog. Hoi! Nee, maar we hebben vandaag... Oh, wacht even, ik moet even inloggen. Hoi. Fuck dat zo. Wauw. Sorry, ik moest even mijn mogen goed intypen. Maar ja, nee, we hebben vandaag echt een fucking vette video opgenomen. Het is hier echt super warm, maar ja, er komt natuurlijk 3 ademende mannen. Ah, ja, de temperatuur Het wordt ziet er veel cool lager. uit. Ik word helemaal gefotografeerd, ik vind het echt cool. Maar even om op het onderwerp terug te komen, man, even rustig aan, hè. We hebben vandaag echt een super vette video geschoten. Wow, En, schieten. En een parodie. En een parodie gemaakt. Oh ja. Op, ja, dat ga ik nog geen, nee, ik ga geen spoiler Wat doe geven. jij nou weer, Ronald? En, Om weer te vloggen. het- Oh my god, vlogception. Vlogception. Vlogception! Vlogception. En, ja, nee, ik vond het echt super vet. Wat vonden jullie van, gasten? Ik vond het leuk, alleen ik vind het zo ongemakkelijk. Ik vond het coole jullie. Cool. Het was Dat is gezellig, precies, het was gezellig, het was leuk, het was creatief, we hebben gelachen, we hebben gehuild, we waren bij hebben de dood, gezweet. we hebben gezweet, dat veel, we hebben gegeten net. We Het was hebben een leuk. dikje gehaaid. We hebben Dikkie Dik even gehaaid. Het was Dat leuk. is zo fout. Ah, godver jongens. Ik vind het tijd. Om deze Tijd. dagelijkse vlog af te sluiten. Ah, het is niet dagelijks. Deze bijna dagelijkse vlog. Duimpje omhoog. Duimpje omhoog, abonneren op een gamekanaal. Favorieten stoppen. Favoriet op Nee. een gamekanaal. Abonneren. Oh, en DJ Spe... Nee, wat is dit? Lorenzo. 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 Nou, ik ben bijna niet aan het woord geweest vandaag. Hey, tot de volgende keer dan mensen. Ik weet, moet alleen even Oh, het vergeet die knopje video zoeken. niet te checken. Ah, hè? vergeet de video niet te checken. Oh, kut, oh. Waar zit het knopje? Oh, waar zit het knopje? Oh.